je er om je hart heen, want ik vind het deer zonde dat die BM deel gaan. Ja, dat geldt voor mij ook. Dat is werkelijk te raar verwogen. Het zit de bewoners van Kammingerborren heeg. Na haast 20 jaar werden de BM'en langs het spoor in opdracht van ProRail ontrommen en krijgen de bewoners daardoor uitzicht op kele bedrijfsgebouwen en voorbij dendrierende treinen. Nevens de gemeente hadden protesten van de bewoners liek was geen doel. Vanwege onscherpe landelijke veiligheidseisen voor het spoor kan de gemeente de kapvergunning net weigeren. Wat je ziet in deze zaak is dat eigenlijk twee grote belangen strijdig zijn. En dat is het belang dat wij hechten aan de veiligheid op het spoor en het belang dat we hechten aan de bomen. En de gemeente Leeuwarden heeft gemeend dat het belang van veiligheid op het spoor voorgaat. Als compensatie voor de natuurskeer stelt ProRail wel haast €28.000 beschikbaar voor nieuwe greenbeplanting en BM'kes. Maar de bewoners twijfelen of dat opwegen kan in het totale skeer. Dit stuk terrein wordt door de buren zelf onderhouden, we maaien het zelf. En wij vinden het zicht op het water heel belangrijk. Ze moeten er geen struiken neerzetten, want dan zien we dat niet meer. Dan presenteren de bewoners de wethouder een alternatief. Een loertswal langs het spoor, opbouwd uit zonnepanelen. Dan is net alleen nog de trein uit zicht, maar wordt boven dat energie opleveren. Ik geef wel aan dat het natuurlijk aan ProRail is om te kijken, samen met ons en met de bewoners, of het mogelijk is om dit te realiseren. Maar ik wil het zeker heel graag met ProRail overleggen. Maar die reactie is de actievirus voor eerst net genoeg. Wil de gemeente net om liek, dan stappen ze naar de rechter. Want de gemeente gaat net goed handelen in het hele proces gebeuren. En wij hebben zichthinder en geluidshinder daarvan. Dus dat is voor ons lastig. Dan kan de gemeente een skeerklim verwachten. Ik denk dat wij die kant wel op kunnen, ja.